Het technische team van het Internationaal Monetair Fonds is afgelopen maandag begonnen aan zijn eerste review van het programma met Suriname. Dit deelde minister Armand Agaibersing van Financiën en Planning mede tijdens de regeringspersconferentie van vrijdag 11 februari. De uitkomst van de review wordt dinsdag aanstaande verwacht. Het technisch team van IMF is maandag begonnen aan hun eerste technisch review van het programma. Dat is gebeurd met een openingsgesprek met mij en het technisch team van Suriname. En later op de dag zal het afsluitend gesprek plaatsvinden met hogere functionarissen van IMF. En de verwachting is dat maandag, dinsdag zij de uitkomst van hun review vastgesteld hebben. En ik heb het hoofd van het technisch team van IMF gevraagd om dat zelf met u door te communiceren, wat hun bevindingen zijn. Dus u mag verwachten dat waarschijnlijk maandag of dinsdag uiterlijk er een Zoom-meeting zal zijn tussen het technisch team onder leiding van de heer Ding, die u eerder ook al gesproken heeft met u, zodat u rechtstreeks van hun kunt vernemen wat hun bevindingen zijn over de review die zij uitgevoerd hebben. Vervolgens zal hun uitkomst doorgestuurd worden naar de board van IMF. En de verwachting is dat in maart de board daar verder een uitspraak over zal doen. Dat is wat betreft de uitvoering van het programma. Hieraan gekoppeld wil ik u ook het volgende vertellen over de schuldherschikking met de schuldeisers. Wij hebben een voorstel neergelegd aan de vertegenwoordigers van de obligatiehouders, de twee leningen, zoals we die kennen, de Oppenheimer-leningen, waarbij wij hen aangegeven hebben wat we van ze vragen. En daar moeten zij nog op reageren, omdat zij nog met hun principalen, de schuldeisers, overleg moeten hebben en waarschijnlijk ook wat rekenwerk te verrichten hebben. Maar het komt erop neer dat wij aan hen een lagere haircut gevraagd hebben dan die 70% die in juni gevraagd was. En dat komt puur omdat de economie verbeterd is en in het raamwerk de parameters die nu gelden ingevoerd zijn. En daar dus een lagere haircut is uitgerold. Maar daarnaast hebben we hen aangeboden een value recovery instrument. Vrij vertaald is dat een compensatie voor hun verlies. Maar dat kan alleen gecompenseerd worden als wij meer inkomsten hebben uit olie en gas. En dat instrument is zodanig geconstrueerd dat eerst de Surinaamse bevolking aan bod komt en daarna vindt er een verdeling plaats volgens een bepaalde volume tussen Suriname en de bondholders. Dat is ook heel concreet aan hen voorgelegd. Daar zullen zij zich ook over moeten uitspreken. Maar nogmaals, dit is helemaal afhankelijk van de gas- en olieopbrengsten.